Welcome everybody, also everybody who's watching online. Welkom allemaal, ook iedereen die meekijkt op de podcast. There's a growing number watching online and we're very happy about it. Er zijn meer en meer mensen die daar naar kijken en we zijn daar heel blij mee. My name is Frank, I'm the pastor of this church. Mijn naam is Frank, ik ben de voorganger van deze kerk. You might not believe it because I look so young, but Misschien yes, geloof je het niet, me. want ik zie er zo jong uit, maar And I pastor this church together with my wife Hadassah. We are married for almost October 25, we are married for 10 years. Ik ben bijna 10 jaar getrouwd met de andere voorganger van deze kerk, Hasse. That one goes to you, honey, I hope you heard it. Dat is voor jou, schattenbol, ik hoop dat je het hebt gehoord. Believe me, sticking around with me for 10 years, it says something about this lady. Geloof mij, 10 jaar uithouden met mij, dat zegt heel veel over deze vrouw. And we started a series, Jesus Is, a few weeks ago. We zijn begonnen met de serie Jezus is een paar weken geleden. And the whole idea about this series is that we want to address misconceptions and wrong ideas about God. En het hele idee van deze serie is dat wij misvattingen over God willen rechtzetten. A lot of people walk around outside and they still think that if God exists, Een heleboel mensen lopen daar buiten rond en die denken nog steeds als God bestaat. then it must be a grumpy and angry God. Dan moet dat echt een hele gefrustreerde, boze God zijn. Now, many people still think there is this God out there who just waits for us to make a mistake so that he can smash us. En er zijn heel veel mensen die nog steeds geloven dat als er een God is, dan zit hij daar boven en kijkt naar beneden en hij wacht tot als we een fout maken, zodat hij naar ons kan uithalen. So there's a lot of lies out there. Er zijn daar een heleboel leugens die But geloofd we need to worden. understand that we all are formed and influenced unconsciously. En wij moeten begrijpen dat ook wij onbewust misschien, maar dat wij ook beïnvloed worden. Through movies, Door films, through songs, door liedjes, through stories, verhalen, through other religious people. door andere religieuze mensen. I mean, I heard stories of young people growing up. Ik heb verhalen gehoord van jonge mensen die opgroeien. And every time they made something stupid or they made a mistake, En elke keer als ze iets stoms deden of een fout maakten, they heard the words, "You will end up in hell." dan hoorden ze, jij zult later naar de hel gaan. So my goodness, that's not the God that we believe in here. Wauw, dat is niet de God waar wij in geloven. I need you to understand that we all have these misconceptions in our head. Maar je moet begrijpen dat iedereen van die misvattingen heeft in zijn hoofd. That's why we have our main scripture for this series is 1 Corinthians chapter 2, 1 and 2. Dat is ons belangrijkste vers voor de hele serie. Toen ik voor het eerst bij u was, kwam ik dan ook niet met dure woorden en hoogdravende ideeën aan. Ik heb u heel eenvoudig Gods boodschap bekendgemaakt. Ik had namelijk besloten bij u alleen maar te spreken over Jezus Christus en zijn sterven aan het kruis. That's right. You remember, friends, that when I first came to you to let you in on God's master stroke, this is Message translation. That's why it's so modern and so a little bit fluffy sometimes. De Message-vertaling die vertaalt het altijd heel vrij. I didn't try to impress you with polished speeches and the latest philosophy. I deliberately kept it plain and simple. First Jesus and who he is, then Jesus and what he did, Jesus crucified. So we want to go into this series to just see what does this book say about Jesus as we know it. In deze serie willen we gewoon echt gaan kijken, de Bijbel. Wat zegt die nu over die Jezus die And dat wij kennen? today I want to talk about Jesus is the shepherd. En vandaag wil ik met jullie hebben over Jezus is de herder. And this word might mean much to us nowadays. En voor ons een herder, dat betekent niet zoveel. Because there are not that many shepherds out there anymore. Er zijn niet zoveel herders meer. I remember years ago I was driving in Bavaria where I come from. Ik weet nog jaren en jaren geleden, in de streek waar ik vandaan kom, A little village. was er een klein dorpje. Just one street crossing this little village. Gewoon maar één straatje door een klein dorpje. And suddenly I had to stop because I was surrounded by sheep. En plots moest ik stoppen, want ik werd omgeven door schapen. They were walking on the street, they were walking everywhere. En die wandelden over straat en gewoon echt overal. And I couldn't even open my door because they were so close to the car. There were sheep everywhere. Ik kon zelfs mijn deur van de auto niet meer open doen, want er waren schapen overal. And it took like forever, like 10 minutes or something. Het duurde voor eeuwig, zo 10 minuten When of I zo. was young, 10 minutes is forever if Ik you're was young and jong en 10 waiting. minuten duurt heel lang als je jong bent. And then finally I saw the shepherd
Uiteindelijk zag ik de herder. And he was not in a hurry. En hij was niet gehaast. Shepherds are not in a hurry most of the time. Herders zijn niet gehaast. They are out there for hours and Die weeks zijn er and uren en months. uren en jaren en dagen en maanden met de schapen. 10 minutes is nothing for a shepherd. 10 minuten maakt niks uit voor een herder. And he was walking there and he was whistling his whistling. En hij was aan het wandelen en aan het fluiten. And the dogs came in and out and it took some time until all the sheep disappeared and I could go on. En de honden liepen naar voren en naar achter. En het duurde heel lang voordat al die schapen verdwenen waren en ik terug verder kon But that's a rijden. picture that we don't see much anymore. Maar dat is iets wat we hier niet vaak meer zien. So if we read that Jesus is the shepherd, we might not understand what that means. Dus als wij lezen dat Jezus de herder is, dan denken we, ah ja. Okay. There are a few main comparisons that the word does regarding to the church and to us as his people. En er zijn een paar belangrijke analogieën die dat de Bijbel ons geeft over wie dat Jezus is en wie dat de kerk The word is. talks about the church being a family. Het woord spreekt vaak over de kerk als familie. That's why our life groups are so important to us. Dat is waarom onze livegroepen zo belangrijk Sunday zijn. morning is a celebration, Op zondagmorgen komen we samen om te vieren. but I can impossibly talk to every one of you. Maar het is onmogelijk voor mij om op een zondagmorgen met iedereen We gesproken te cannot hebben. know everybody knows each other. This doesn't work anymore. En iedereen die iedereen kent, dat werkt gewoon niet als de kerk groeit. But we need to have this place in the church where we have this one-on-one conversations. En we moeten die plaats hebben in de kerk waar we wel die intiemere vriendschappen kunnen We hebben. are a family. Wij zijn familie. I so enjoyed last Tuesday our first life group at my place. Afgelopen dinsdag was de eerste livegroep in mijn plaats en ik vond het er zo zalig. 10 people around the table, 10 mensen samen rond de tafel. eating, drinking, laughing, Eten, drinken, lachen, talking, babbelen, sharing delen. about funny stuff, Over grappige dingen, about difficult stuff, over moeilijke dingen. praying for each other, En bidden voor elkaar. reading the word of God Samen together. het woord van God lezen. That's family. Dat is familie. As everybody left, I felt so blessed. En toen iedereen doorging, voelde ik mij zo gezegend. I felt so fulfilled. Ik voelde mij zo vervuld. I'm telling you, I'm the pastor of this church, but life groups, they add value to my life. En ik zeg jullie, ik ben de voorganger van deze kerk, maar deze livegroepen die voegen zoiets toe aan mijn leven. I love it. Ik vind het zalig. Another picture is the fellowship, Een ander beeld wat de Bijbel ons geeft is gemeenschap. like the fellowship of the ring. Zoals het gezelschap van de ring. We are on one quest We zijn together. op één missie samen. There are elves Er zijn elfen and Pipi. dwarfs en dwergen and warriors and princesses. en strijders en prinsessen. We are all so different, En we zijn allemaal zo anders. but we are all on the way. We zijn allemaal onderweg. That's why we call our church the Lighthouse Fellowship. Dat is waarom dat wij onze kerk de Lighthouse It's a Fellowship body, noemen. Het is een lichaam ook de same kerk. idea, many different functions, Hetzelfde idee, heel veel verschillende functies, but working together. maar samen aan het werken. That's why our next step is so important to us. Dat is ook waarom de next step zo Because belangrijk zijn voor many ons. people, they have no idea what they are good at. Heel veel mensen hebben geen idee waar dat zij goed in zijn. They have no idea what they were made for. Ze hebben geen idee waar dat zij misschien voor gemaakt zijn. And if you find out about your design, you find out about your purpose. Maar als je ontdekt hoe dat je gemaakt bent, dan vind je ook uit wat dat je doel kan And zijn. if you step into your purpose, En als jij in je doel stapt, it brings fulfillment. dan brengt dat je zo'n vervulling. You can do this 24/7, Dan kun je dat 365. 24/7 doen. 365 dagen Play per jaar. guitar and preach and build things from scratch Ik all zou my life. Gitaar kunnen spelen en kunnen preken en dingen vanaf nul kunnen opbouwen mijn hele leven You lang. don't have to pay me. Daar moet je zelfs mij niet voor betalen. I'm loving it. Nee, ik vind dat zalig. The church is not paying me, by the way. En by the way, de kerk betaalt mij niet. That's how you can see how much I love it. Dat is hoe je kan zien hoeveel dat ik hiervan geniet. No, seriously, it brings fulfillment if you Nee, step into your purpose. serieus. Dat brengt u zoveel vervulling als je in uw ontwerp staat. And I'm preaching in many different churches. En ik spreek in verschillende kerken. Last Thursday I was preaching at the big cathedral in town. Afgelopen donderdag was ik aan het preken in de grote kathedraal in de stad. I loved it Zalig! because it's so different. Het is zo anders. But I talked about Jesus being the only way. Maar ik heb gesproken over Jezus die de enige weg And in is. him we can meet each other and in him we can have relationship. En in hem kunnen wij elkaar ontmoeten en But- relatie met But elkaar hebben. sometimes I meet Christians, they know Jesus for 20, 25 years. En soms ontmoet ik christenen die Jezus al voor 20, 25 jaar kennen. They have no idea what they were made for. En die hebben geen idee waar dat ze voor gemaakt zijn. They don't know what they are good at. Die hebben geen idee waar dat ze goed They in haven't zijn. found their place in the kingdom. Die hebben hun plaats in het They koninkrijk nog haven't niet found this gevonden. fulfillment. En die hebben ook die vervulling gewoon niet gevonden. But my goodness, how
can you keep it up so long? I would have stopped Hoe probably. kunt je door blijven gaan op die manier? Ik zou waarschijnlijk al hebben I opgegeven. would have been frustrated to Ik zou death zo gefrustreerd zijn if I could not just live in these things that God gave als ik me. niet zou kunnen leven in die dingen die God voor mij heeft gemaakt. So Next Steps wants to help you to find that spot. Dus de next steps die wil jullie helpen om dat stuk te vinden. The last comparison is not the last, not complete, but just a few is the flock. Nog een andere vergelijking is de kudde. It's a flock and he is the shepherd and we are the sheep. Het gaat over wij zijn de kudde en hij is de herder. And he's a good shepherd. En hij is een goede herder. We read in John 10, 10 and 11, basis Bijbelvertaling. Johannes 10, vers 10 en 11. Maar een dief komt alleen maar om te stelen en te doden en te vernietigen. Ik ben gekomen om leven te geven in overvloed. Ik ben de goede herder. Een goede herder heeft zijn leven over voor de schapen. The thief comes only to steal, to kill and to destroy. I came that they may have life and have it abundantly. I am the good shepherd, says Jesus. Jezus zegt, ik ben de goede herder. He is the good shepherd. Hij is de goede And herder. this is not just New Testament. En dat is niet alleen maar het Nieuwe Testament. Through the whole book we see this comparison, then we being the flock and he being our Door shepherd. de hele Bijbel zien we die vergelijking dat wij de kudde zijn en hij is de herder. Please read that. Hij heeft ons gemaakt en wij zijn van hem. Wij zijn zijn volk, zijn schapen en hij is onze herder. It is he who made us and we are his. We are his people, the sheep of his pasture. And you see that the Dutch translation uses the word shepherd. En je ziet de Nederlandse vertaling die gebruikt het woord herder. The English one uses the word pasture. De Engelse zegt pasture. Because shepherd and pastor is the same thing. Want herder en pastor, voorganger, zijn een beetje hetzelfde. The idea is that the pastor leads the sheep to the green pastures. En het idee is dat de herder zijn schapen leidt naar de groene pastures, naar de groene weides en velden. He's the shepherd. Hij is de herder. He needs to lead you to the place where there's fresh water and grass, En hij moet jou leiden naar een plaats waar er vers water is en where gras. there's protection, Waar er bescherming where is. you can develop. Waar dat jij kan grow. ontwikkelen en kunt groeien. And we read in John 10, he is a good shepherd. En we zien ook in Johannes 10 dat hij een goede herder is. He without hesitation would Zonder- risk his life to protect you. Zonder er ook maar over te twijfelen zou hij zijn leven riskeren om jou te beschermen. He's a pastor. Hij is een voorganger, een And I believe pastor. that everybody needs a pastor. En ik geloof dat iedereen ook gewoon een pastor nodig heeft. Don't get it wrong here. Versta me niet verkeerd. If you're part of Lighthouse, Als je deel bent van Lighthouse, I can be your pastor, dan kan ik uw voorganger zijn. but I can't be your Jesus. Maar ik kan nooit uw Jezus zijn. Sometimes we put all this expectation on the pastor. En soms hangen we zo'n verantwoordelijkheid aan de voorganger en we hebben zo'n hoge verwachtingen. The pastor of a 500 people church, he cannot know everybody's birthday. Maar de voorganger van een 500 mensen kerk, die kan niet iedereen zijn verjaardag onthouden. And that's not because he's a bad En person. dat is niet omdat dat een slecht persoon And is. that's not because he doesn't care. Dat is niet omdat hij daar niet om geeft. Maybe it is because he doesn't know how to use planning center. Misschien kan hij gewoon planning center nog niet zo goed gebruiken. But I know a lot of people have a good heart, Nee, heel veel mensen hebben een goed hart. but you need to understand I cannot be your Jesus. Maar je moet begrijpen, die kunnen nooit uw Jezus I zijn. cannot be with you 24/7. Frank kan niet uw Jezus zijn of bij u zijn 24/7. I sometimes might forget to ask how you are doing. En soms vergeet ik waarschijnlijk te vragen hoe dat met u gaat. I'm sorry for that. Sorry, I do what I can, ik doe wat ik kan. but I'm just a human being. Maar ik ben ook gewoon een mens. I cannot be your Jesus. Ik kan uw Jezus niet But zijn. Jesus wants to be your chief Maar pastor. Jezus wil wel uw Jezus He zijn. wants to be with you all the Hij time. wil bij u zijn op elk He wants moment. to listen to you at every lonely moment. En hij wil naar u luisteren op elk eenzaam moment. And I want to help you to get connected to this En pastor. ik wil u helpen om met die voorganger geconnecteerd te zijn. So we have this whole picture of the pastor Dus we hebben het hele beeld van de voorganger, van de pastor and the shepherd. en van de herder. I want to take a few steps out of a very famous psalm. Ik wil een paar dingetjes uithalen uit een heel, Psalms- heel bekende psalm. Psalms are songs from the Old Testament. Psalmen zijn gewoon liederen uit het Oude Testament. Most of them were written by King David. De meeste zijn geschreven door koning David. Just if that is important to you, Omdat just dat if that means als dat anything to you. belangrijk is voor u. But it's Psalm 23. Maar Psalm 23 gaan we het over Even hebben. people who do not really believe or go to you, somewhere in your childhood, somebody might have forced you to learn this by heart.
En zelfs mensen die totaal niet christelijk zijn opgevoed. Het zou kunnen dat ergens in je kindertijd dat jij werd geforceerd They om dat did van that buiten with te me. leren. Hebben ze met mij gedaan. Back in Germany. In Duitsland. I'm German, by the way, Ik ben Duits. which you undoubtedly By the way. heard in my bad Heb je Dutch waarschijnlijk al German gehoord in mijn accent. uitspraak. But it's still imprinted in my soul. Maar dat zit nog steeds geïmplementeerd in mijn ziel. Der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln. Er weidet mich auf grüne Aue und führet mich zum frischen Wasser. Er quicket meine Seele. What he said, but then in Dutch. It's just in me. De Heer is mijn de herder, bla bla I bla. cannot do it in Dutch. I cannot Ik do it kan in het English. niet in het Nederlands of in het Engels doen. But we want to take this psalm and have a look at it. We gaan die psalm nemen en we gaan er eens naar kijken. Here. First, the shepherd provides. De eerste meenemer is de herder voorziet. We take it from Psalm 23, verse 1. We zien dat in Psalm 23 vers 1. De Heer is mijn herder, dus heb ik alles wat ik nodig heb. The Lord is my shepherd, I shall not want. Taken from ESV, which is very close to King James Version, just for the theologians under you. Deze is van ESV, die staat heel dicht in relatie met de He makes me lie down in green pastures. Hij laat mij nederliggen in groene weiden. So Jesus is a shepherd that provides, Jezus is de herder die voorziet. who is with you and can give you whatever you need. Degene die bij u is en voorziet in alles wat dat jij nodig hebt. It doesn't mean that we don't have to go through rough seasons once in a while. Dat betekent niet dat we soms niet door moeilijke periodes gaan. Hadassah and I, in the beginning of our marriage, we had financially a very tight season. Hasse en ik hadden in het begin van ons huwelijk een heel financieel moeilijk We never had hoofdstuk. much, We hadden nooit veel, but we always had enough. maar we hadden altijd genoeg. Now, sometimes we have these stretching seasons, En soms heb je van die seizoenen waarin dat je uitgerokken wordt. but in the long run, Maar uiteindelijk, after 25 years of following Jesus, na 25 jaar van Jezus volgen, if I look back, als ik terugkijk, I need to state with all my heart, dan kan ik zeggen met heel mijn hart, He is faithful. Hij is trouw. He provides. Hij voorziet. He never comes too late. Hij komt nooit te laat. He never let me down. Hij heeft mij nooit in de steek gelaten. He doesn't always give me what I want right now, Hij geeft mij niet altijd wat ik nu op dit moment wil, but He is good. maar hij is goed. He is good. Hij is goed. We read in the Word of God, Matthew 6:33. Mattheüs 6:33 lezen we: Geef het koninkrijk van God en het doen van zijn wil de hoogste plaats in uw leven. En al het andere zal u dan geschonken worden. These words, but seek first the kingdom and His righteousness, all these things will be given to you as well. You know what this means if we go into the Greek? Weet je wat dat betekent als we daar vanuit het Grieks naar kijken? If I seek His kingdom first, everything else will be thrown after me. Als ik Gods koninkrijk eerst zoek, al het andere dat zal achter mij aan worden gegooid. Clothes and work and money, Kleren, geld, eten, everything that we always need. alles wat dat we nodig hebben. If we walk Jesus' way, Als wij met Jezus wandelen. that's challenging, I'm telling you. En ik kan u vertellen, dat is een uitdaging. But if we seek the kingdom first, Maar als wij dat koninkrijk eerst zoeken, God will take care of the rest. dan gaat God zorgen voor al de rest. I could give you testimony after testimony after Ik zou testimony. u getuigenis na getuigenis na getuigenis kunnen I geven. experienced this so many times in Ik my heb life. dit zo vaak meegemaakt in mijn leven. There were countless opportunities where as mid-20 I had to make a decision. Do I want to have a house in the future or do I want to follow God? Er waren talloze situaties in mijn jonge christenleven waarvan ik besefte, oké, wil ik een huis of wil ik Jezus Do I volgen? take this job offer and can build up some finances? Zou ik deze job nemen en voor mezelf financieel goed voorzien? Or do I follow the shepherd, live out of faith and see what comes? Of volg ik de herder, leef ik uit geloof en zie ik wel wat er op mij afkomt? Countless times Talloze I had keren to make such decisions. had ik deze beslissingen moeten nemen. And I live in a wonderful house today that God gave En me op dit anyway. moment woon ik in een geweldig huis dat God mij heeft gegeven. So that the Father knows how to provide. God die weet hoe dat hij voor ons moet voorzien. De Vader weet If het. we walk on His ways. Als wij in zijn wegen wandelen, And I'm telling you a secret today. en ik zal u een geheim vertellen vandaag. Sometimes He even provides if we do not walk on His ways. Soms voorziet hij zelfs als wij niet in zijn wegen wandelen. I know a lot of missionary friends. Ik ken een heleboel zendelingen. And there's this one guy, he's a very close friend since 25 years. En een van die mannen, die ken ik al voor 25 jaar. And he lives from donations because he travels around the globe. En hij leeft van donaties van giften, want hij
reist rond de wereld. And one day I had this phone call and he said, Frank, I think I need to tell you something. En één dag kreeg ik een telefoontje van hem en zei, Frank, ik moet u iets vertellen. You know, I got this donation in that was bigger than I'm used to. Ik kreeg een mega gift binnen die veel groter is dan wat ik gewend ben. And I so always wanted to have this DVD and this CD and this jeans and this jacket. En ik heb altijd zo graag die DVD en die CD en die jeans en dat jasje willen hebben. And I just spent the money for it. En ik heb al dat geld daaraan I uitgegeven. just did it. Ik heb het gewoon gedaan. I think that was stupid. En ik denk dat dat zo stom was. I think I wasn't a good steward. Ik denk dat ik niet zo goed heb gereageerd met I dat think I geld. messed up here. Ik denk dat ik een fout heb gemaakt. Because a few bills came in a few days later. Want een paar dagen later kwamen er rekeningen binnen. And I had the feeling that this money that I spent was meant for these bills. En ik God heb saw it. het gevoel dat al dat geld wat ik heb uitgegeven aan die luxe producten, dat ik dat eigenlijk daarvoor heb moeten So I gebruiken. think I made a mistake. Ik zal een fout hebben gemaakt, denk But ik. you know what? Maar weet je wat? I prayed to God and said, Lord, even if I make a mistake, can you provide anyway? Ik heb gebeden, God, ik weet dat ik een fout heb gemaakt, maar kun jij dan alsjeblieft toch nog voorzien? Only a son or a daughter who knows the Father dares to say that prayer in that moment. En alleen maar een zoon of dochter die de vader echt kent, die durft zoiets te bidden op dat moment. Because his love for you is undeserved. Want zijn liefde voor jou is onverdiend. You know what? This money came in. En weet je wat? Dat geld kwam. Even more than I needed. Zelfs nog more. I'm nog so meer. humbled by his grace. En hij zei, ik ben zo nederig door zijn genade. Even if I mess up and I come to him, he still blesses me. Zelfs als ik het allemaal fout doe en ik kom toch naar hem, dan zegent hij I mij. just want to encourage you this morning. En ik wil u gewoon aanmoedigen deze If you morgen. feel bad about yourself because you didn't do what you're supposed to do, Als je u slecht voelt over jezelf omdat je weet, ik heb niet gedaan wat ik zou moeten doen, reach out to the Father. reik uit naar de Vader. He waits for you. Want hij is aan het wachten op u. He's not angry. Hij is niet boos. He doesn't want to punish you. Hij wil u niet straffen. He wants to bless you. Hij wil gewoon u zegenen. Niks The meer. shepherd provides. Want de herder voorziet. Take home number 2, the shepherd restores. Meenemer nummer 2, de herder herstelt. And we take it from verse 2. We zien dat in vers 2. Hij laat mij rusten in groene velden. Hij laat mij drinken uit rustige stroompjes. Hij geeft mij kracht. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. It's very funny that the English says, and you also see it here, Heel grappig dat het Engels zegt, en we zien dat ook hier. he makes me lie down. Hij laat mij rusten. This is not just, hey, if you want to rest, there would be a place. Dit is niet zo van, oh, als je misschien zou willen rusten, dan zou je dat daar kunnen doen. This is Frank, you come here and you rest. Dit is Frank, kom hier, He rust. makes me lie down. Hij laat mij neerliggen. He grabs me and puts me Hij in the neemt bed mij and says, en you hij rest. stopt mij in bed en hij zegt, And you rusten. know why? Weet je waarom? Because I need it. Ik heb dat nodig. And some of you need it En as sommigen well. van jullie hebben dat ook nodig. Some of you need to listen to God. It says, you gonna rest now. Sommigen van jullie moeten luisteren naar God als hij zegt, But God, I'm jij so gaat nu important. rusten. Maar God, ik ben zo I belangrijk. need to save the world. Ik moet de wereld nog gaan redden. No, you aren't. Nee, toch niet. You rest with your shepherd. Jij rust bij uw herder. The burden of this world is on his shoulders, not on yours. En de last van deze wereld is op zijn schouders. Niet Believe, die the van world u. is spinning even if Frank Ernst is not around for a week. En de wereld is al wel door blijven draaien. Ook als Frank Ernst een week in zijn I bed know ligt. it's unbelievable. It's a Ik painful weet dat truth. het But moeilijk is om te geloven. Het is ook pijnlijk om toe te geven, maar yes, that's how Ja. it is. zo is het gewoon. He wants to restore us. Hij wil ons herstellen. Just very quickly, if we go into the Hebrew, Als we in het Hebreeuws the gaan, word restore het woord herstel means bringing back to the place of departure. betekent het terugbrengen naar de plaats waar je vertrokken I bent. found this very interesting. En ik vond dat heel interessant. Because very often after a season of month hard work, Want heel vaak na een seizoen van maanden en maanden hard werken, we are running 3 Christian daycare centers. I have 3 small kids. I'm married to a powerful woman and I lead the church. we hebben 3 kinderdagverblijven, ik heb 3 kleine kinderen, ik ben getrouwd met een krachtige vrouw en ik leid de kerk. It's not to wow anybody. Dat is niet om, wauw, een indruk te maken op I'm iemand. just saying I know how it feels to be tired sometimes. Dat is gewoon om te zeggen, ik weet hoe het voelt om soms moe te zijn. And sometimes after a season where I just kept on going, En soms na een seizoen waar ik gewoon ben blijven gaan, I feel a little bit bruised and wounded. voel ik mij een beetje gekneusd en Like gekwetst. coming out of a fight. Alsof ik uit een gevecht kom. A little bit tired. Beetje moe. Sometimes I realize
don't do my daily Bible reading anymore. En soms merk ik zo, oh, ik doe eigenlijk mijn dagelijkse Bijbel lezen niet meer. I don't do my daily prayer time anymore. Zelfs mijn dagelijkse gebedstijd niet Because I'm meer. so busy. Want ik ben zo druk bezig. And the Lord restores me, bringing me back to the place of En departure. God die herstelt mij en die brengt mij terug naar de plaats waar ik van vertrokken ben. Setting the records down on zero. En hij zet alle records, alles wat hij heeft bijgehouden, terug op Makes me nul. lie down. En laat mij neerliggen Says, Frank, let's go for a walk. en zegt, kom Frank, we gaan wandelen. Just you and me. Gewoon wij. Not to intercede for problems, Niet om te gaan bidden voor problemen, but just to have some father-son maar time. gewoon om vader-zoon tijd te hebben. He brings me back to the place of En hij departure. brengt mij terug naar de plaats waar ik van vertrokken ben. The shepherd longs to have this time with you. En de herder die verlangt ernaar om die tijd ook met u te hebben. And here as well, I can be your pastor, En hier terug op hetzelfde. Ik kan uw voorganger but I zijn, cannot be your Jesus. maar ik kan niet uw Jezus zijn. We go on, we're running out of time. The shepherd leads. De herder geeft leiding. We take this from this one. Psalm vers 3. Hij helpt me om te leven zoals hij het wil, omdat hij dat heeft beloofd. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. He leads. Hij leidt. You know, God has a way for you that was marked out from him for you. En God heeft een weg voor u die dat hij heeft klaargezet, speciaal voor u. According to your theology and your fatalistic idea of God, there might be a few views. Er zijn een paar verschillende ideeën daarover. En dat hangt af van uw Saying godsdienst. there's not just this one way, and if you miss that, it's done. Sommige theologieën, dat hangt af van uw theologieën. Het is niet zo dat er één weg is voor u en als je die hebt gemist of er bent afgestapt, dan is het gedaan, over, klaar. The way I got to know my shepherd is that often he says, Frank, here are 3 ways. All 3 of them are good for me. What do you think? Heel vaak heb ik gemerkt dat de herder mij 3 wegen laat zien en zegt, Frank, deze 3 kanten kan je uitgaan, zijn allemaal goed voor mij, kies maar, wat denk jij? Sometimes he says, go left. Soms zegt hij, ga links. And I said, God, I want to go right. Dan zeg ik, God, ik wil naar rechts. And he says, nope, Dan zegt hij, nee, you go left. ga, I say, ga links. okay, we go left. Dan zeg ik, oké, links. But sometimes there's room for freedom. Maar soms is er ook For gewoon ruimte choice. voor keuze. And there are these paths, these roads with his name tag on it. En er zijn zo van die wegen die gewoon God zijn handschrift daarop hebben staan. And all of you, you know what I'm talking about because there are also the other roads, the other decisions, they do not have his name tag on it. Jullie weten waar ik over spreek, want er zijn ook heel veel wegen die absoluut niet zijn handschrift You daarop make a hebben. decision, you do something, and the moment you do it, you know it's not good for you. Je hebt een keuze te maken, je maakt een beslissing. En op het moment dat je het doet, dan weet je, oh, dit is niet voor mij, dit is eigenlijk niet goed. But he wants to lead you to the good path, Maar hij wil u leiden naar het the goede good weg, road, naar de goede weg. where there's fresh water and green grass at the end, Waar er vers water is en gras where op het there's einde. protection and Waar freedom, er bescherming is en vrijheid. that you do not end up in the wilderness. Dat je niet uitkomt in de jungle. Many times people say, how do you hear God's voice? En heel vaak vragen mensen mij, hoe hoort jij God zijn stem? Well, this is incredibly easy. Dat is eigenlijk heel gemakkelijk. John 10:4 says that Johannes 10 vers 4 he's zegt, the shepherd and his sheep follow him because they know his voice. say that again. The sheep follow the shepherd because they know De his schapen voice. volgen de herder omdat ze zijn stem kennen. If you, I learned this by studying this series. If you have 3 flocks and 3 shepherds, Ik heb dat geleerd omdat ik daarover heb gestudeerd. Als je 3 herders hebt en 3 kuddes. you might have a couple of hundreds of sheep like running all around the place. Misschien heb je dan zo'n paar 100 schapen die overal door elkaar lopen. But then this one shepherd calls his sheep, Maar dan op een bepaald moment roept één herder zijn and he's schapen. whistling in a certain way. En hij fluit op een bepaalde They do manier. funny noises. Of doen een gek geluid. Oh, maken. oh, oh. Something like that. No, Of I'm not a zoiets. shepherd, but Ik ben geen herder, maar... and you will see that from this big flock, his sheep, they will come walk out and just follow him. En je zult zien dat uit die hele grote kudde, dat zijn schapen eruit gaan en hem volgen. And all the other sheep, they stay En al die andere schapen blijven gewoon because lekker they waar don't ze know zijn. that noise. Want die kennen dat geluid niet. But his sheep, they know his voice. Maar zijn schapen kennen wel zijn geluid. Zijn stem. How many times are we filled with Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, television, websites? Hoe vaak vullen wij ons niet met al die dingen? How many times do we walk around every minute with headphones, just have input every single minute? Is dat niet vaak dat wij oortjes in hebben en op elk minuut van de dag dat er iets op ons afkomt en dat wij dingen innemen? And then we wonder why we cannot hear his voice En dan anymore. vragen wij ons af, hoe komt het dat ik God zijn stem niet kan verstaan? My experience is God wants to talk,
Mijn ervaring zegt God wil spreken, we don't find the time to maar listen. wij zoeken geen tijd om te If you would luisteren. take your time and wait on Him. Als jij echt je tijd neemt en daarop wacht. I do prayer walks. Ik doe It gebedswandelingen. helps me. Dat helpt mij. If you can sit in your favorite chair with a nice cup of whatever works for Als jij you, kunt zitten op een rustige stoel met een koffietje, wat dat er ook voor u werkt. but take your time Maar neem die tijd with Him. met hem. The shepherd is with you. De herder is altijd bij je. Zelfs als ik door een diep donker dal ga, een dal van moeilijkheden, ben ik nergens bang voor, want u bent bij mij. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. The shepherd is with you 24/7. De herder is 24/7 bij And u. sometimes things happen in your life that are not nice, En soms gebeuren er dingen in uw leven die gewoon niet aangenaam zijn. but sometimes they happen anyway. En toch gebeuren ze. And I cannot always tell you why. En ik kan u niet altijd vertellen waarom. I can give you a good bunch of theology and possible solutions for your problem. Ik kan u wat theologie geven en een paar mogelijke oplossingen voor uw problemen. But I found if stuff hits me, this doesn't really comfort me much. Maar ik heb al gemerkt, als dingen bij mij gebeuren, dan is dat niet veel troost voor mij. I once had some year before I was married, I got an email once that really shook me to the core. Voordat ik getrouwd was, kreeg ik ooit een e-mail en dat heeft mij echt tot in mijn diepste geraakt. My whole world crumbled. Mijn hele wereld And I verkruimelde cannot gewoon. explain you because too many details. Er And zijn te veel details, ik ga het niet allemaal uitleggen. just take it. It was something that attacked me to the core of my Maar het being, was echt iets wat aan mij aanviel en mij kapot maakte and I van couldn't binnen. make any sense of it. En ik kon er niet aan uit. It didn't fit in my theology. Dat paste niet in mijn theologie. It was somehow contrary to what I thought God told me. En dat was eigenlijk totaal tegenovergesteld van wat ik dacht dat God mij I had couldn't verteld. handle the situation. Ik kon er niet mee om. So I was jumping in my car, driving away, Dus ik sprong in mijn auto en ik reed weg. and walked through a city close to my place. En ik wandelde door een stad dicht bij mij. And I was puzzled. I was hurt. I was wounded. I didn't know what to do. Ik was zo gekwetst, zo helemaal ondersteboven. But in that moment, Maar op dat moment I felt two strong arms around me. voelde ik 2 sterke armen rond mij. It was like the shepherd was saying, I know you don't understand, Dat was alsof dat de herder zei, ik weet dat je het niet snapt. but I'm with you. Maar ik ben er. I'm with you. Ik ben bij u. Even now, Zelfs nu. I'm with you. Ik ben bij u. He's a good shepherd. Hij is een goede Let's herder. quickly round this up. I'm always Laten preaching we too snel long. Very afronden. sorry for that. Ik spreek altijd veel te lang, sorry. The shepherd defends. De herder beschermt. Your rod and your staff, they comfort me. Met uw stok en uw herderstaf beschermt u mij. En You might stuurt have u mij heard many bij. times that the rod and the staff is also used to just smack the sheep and bring them back on track. Misschien heb je al gehoord dat de schapen geslagen worden met die stok om ze terug in het gareel te But I krijgen. doubt that David meant that, because otherwise he would not say they comfort me. Maar ik denk het niet, want anders zou David niet hebben gezegd, het No, troost mij dat u these dat shepherd rods, they were like bound and on top doet. De herderstaf die was rond van boven, to get a sheep on the leg and pull it back. om een schaap bij het been te grijpen en terug te trekken. But the staff itself was a weapon, Maar de staf zelf was een wapen. but not for you. Maar niet voor jullie. For the lions and the Maar bears voor de that were leeuwen en coming de into your beren life and attack you. die daar in uw leven komen en die je willen aanvallen. We see that in David's life, that he was hunting lions and bears to protect his We flock. zien dat in David zijn leven dat hij op leeuwen en beren jaagde om zijn kudde te beschermen. And the good shepherd, he lays down his life for his sheep to protect you. En de goede herder die legt zijn leven neer voor u om u te beschermen. And that's his weapon. En dat is zijn wapen. And let's close with this one. The Laten we shepherd afsluiten met deze. blesses. De herder zegent. The shepherd blesses. Hij zegent. Mijn vijanden zien hoe goed u voor mij bent. U zet een feestmaaltijd voor mij neer. Uw goedheid en liefde zijn mijn leven lang bij mij. Ik mag mijn hele leven dicht bij u zijn. That's the end of the scripture. You prepare a table before me in the presence of my enemies. Surely your goodness and love follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. This is just like a blessing over your life. Dit is zo'n zegen over uw leven. And you need to understand that the shepherd wants to bless you. En je moet begrijpen dat de herder u wilt zegenen. He wants to be well with you.
Hij wil dat het goed gaat met u. He wants you to bring you back on this pasture. En hij wil u terugbrengen naar die weides. Say a prayer for you. En hij wil bidden voor u. Nee, wij gaan bidden voor u. That's all. He's the intercessor. So Ja, hij is ook een intercessor just wanna- voor ons. I just want to encourage you today to get to know your pastor, your shepherd better, Jesus. Ik wil u echt uitdagen om uw herder en uw voorganger, uw pastor Jezus beter te leren kennen. And whatever it is that is in your life right now, because I don't know everybody, En wat het ook is dat er in uw leven speelt, want ik kan niet iedereen heel goed I kennen. want you to know this. Ik wil dat je deze weet. Maybe you made a mistake yesterday. Misschien heb je gisteren een fout gemaakt. Maybe you said, well, if it just would be yesterday, Frank. Misschien zeg je wel, oh Frank, als het alleen maar gisteren was. I made so many Ik mistakes heb in er my life. zoveel gemaakt in mijn leven. Maybe you're going through a difficult time. Misschien gaat je door een heel moeilijke tijd. The valley of shadows. De vallei van de schaduwen. The Dutch says the vallei van problemen. The valley of In Nederland problems. zeggen ze vallei van problemen. Maybe you're going through a divorce right now. Misschien ga je door een scheiding, een echtscheiding nu. Maybe you found out that your partner is cheating on you. Misschien heb je net uitgevonden dat je partner u overspel heeft Maybe you're gepleegd. waiting for a diagnosis from the doctor. Misschien ben je aan het wachten op een diagnose van de dokter. Maybe you lost your job last week. Misschien heb je vorige week je job verloren. Maybe you are afraid that you could be pregnant. Misschien ben je bang dat je zwanger bent. Maybe you hope that you are pregnant. Misschien hoop je dat je zwanger bent. Whatever it is, Wat het ook is, the shepherd is with you. de herder is erbij. And I want to encourage you today to get to know him, En ik wil u aanmoedigen vandaag, because leer hem kennen. he is good and he Want hij gives is goed undeserved. en hij